Vanavond dan begint André Rieu op het Vrijthof in Maastricht met zijn jaarlijkse zomerconcerten. De 20e editie alweer. Met dit jaar een opvallend grote Limburgse inbreng. Jontana, Phil B, Dorona Alberti, Emma Kok en Frans Teunis staan met André Rieu en zijn orkest op de planken. En voor Frans Teunis komt daarmee op zijn 80ste een lang gekoesterde wens uit. Dit is de enthousiasme, alles, drum en dran, is super perfectie geregeld door André. En het is zover met zo'n maand te mogen werken. Terwijl ze ook zelf in de eigen optredens met dit. Dit is dat diamantje om een kroentje wat ik nog niet had. Veel zien hoe dom je bent, dat is ver. Wie in de voetbal je vergeet ze gaan. Kom op Ja, het heeft zich daar zo op verheugd en dit is ook zo'n fantastische vent. Dus ik vind het heel fijn dat hij erbij is. En Dorona en Phil en Emma en natuurlijk Jontana. Ja. Het is wel echt een droom. Dit wil heel geren en het is gebeurd. En we mogen dit nu een paar weken doen en ja, geweldig. Dus vorig jaar zei je hier op de trappen van... ja, dat was het dan voorlopig met André, maar hij kan me altijd weer vragen. Precies, en dat heeft hij gedaan. Maar zo snel al. Ja, maar ik vind het helemaal niet erg. Ik zeg nooit hier nee tegen. Het is zo'n fijn warm bad waar je in terechtkomt. En gewoon, ja, ik ga hier nooit nee tegen zeggen, nooit. Dat om in de leeftijd, 80 jaar, dat ik dat nog met mag maken, joh. Limburg is dus goed vertegenwoordigd, net zoals de rest van de wereld. Want André Rieu weet nog steeds fans uit alle werelddelen naar Maastricht te lokken. Tijdens de generale repetitie is het ook een weerzien met de trouwe fans... die vanuit alle hoeken van de wereld naar het Vrijthof in Maastricht afreizen... om het concert bij te wonen. Yes, we came from Buenos Aires, yes. And, How many times? Maybe 12 times here, and here we return. And just up and back for the concert? Yes, yes. We always come here for the concert, for the whole week, and then return to our house. De diehard fans bezoeken niet alleen de concerten in Maastricht. Zo heeft deze fan André Rieu inmiddels al meer dan 50 keer zien optreden. Verspreid over de hele wereld. We've been in Colombia, we've been all over USA. Yeah. Yes, and also in Uruguay, in Chile. We like the music and we feel very good in this city.